Het is zaterdag 27 januari 2018 en we zijn in de kikkerpolder voor de kraker tussen Lugdunum en UVS, ofwel de buren die al heel lang in competitieverband niet meer tegen elkaar speelden. Sterker nog, in 1981 voor het laatst. Lugdunum destijds met mannen als Wim Eirades, Ben en Rob de Roo, Kooijmans, Bekooi, Ted van Berkel, om maar eens wat namen te noemen. En UVS destijds met onder andere Neutenboom, Kokkie van Weerlee, Frits van der Heijden en in de spits Niek Oosterlee. Ja, dat waren nog eens tijden. Lugdunum is daar trouwens al heel snel weg met Izitier, kan die daar zijn medespeler Isham Shaheen bereiken. Die krijgt een zetje, absoluut niet genoeg voor een penalty, maar wel het eerste wapenfeit dus van Lugdunum, dat dus goed start in die wedstrijd tegen het dus overduidelijk niet in het blauw-wit spelende UVS. Ja, Lugdunum op tot nu toe 24 punten uit 12 gespeelde wedstrijden. Moyenne van 2 punten, dat is natuurlijk een uitstekend resultaat. Het is druk in de kikkerpolder. Deed een beetje ouderwets aan. En iedereen zat dicht tegen elkaar aan, want het was wel koud daar aan de groen-witte zijde van de kikkerpolder. Daar allemaal met Lugdunum, dat dus zoals gezegd op 24 punten staat. Daar met een goede kans voor de middenvelder. Maar die wordt overgemikt. Een tweede mogelijkheid eigenlijk al voor Lugdunum. Dan UVS met Marcelo Walcott aan de linkerkant. Tegenover zich Berdai. Kan die dan met een voorzet komen? Ja, dat kan. Gaat die bal wel over iedereen en alles heen. Wordt hij daar opgevangen door captain Bart van der Weijden. Bart van der Weijden met links brengt hij de bal voor. Wordt weggewerkt door Tim de Cler. Dan moet Tobias Schaafstra die bal verder wegwerken. En dat lukt dan uiteindelijk. En kan Lugdunum misschien een aanvalsopzet neerzetten. Dat lukt dan niet. Leugering dan op Walcott. En dan is scheidsrechter Corbet daar overduidelijk met zijn beslissing een vrije trap. Tom de Vries. Oh, oei. Kevin Wassenaar zat daar goed bij. Was uiteindelijk niet nodig. Die bal gaat naast het doel van Lugdunum. De Vries terug in de aanval bij UVS na een lange hamstringblessure. En hij speelde een goede wedstrijd. Zo was zeker. Daar weer Shaheen aan de bal. Met een 1-2'tje dan via Koreman. Kan die bal dan, of Escudero is dat. Dan komt die bal weer terug bij Shaheen. Dan weer een duwfout. En nu gaat die bal wel op de stip. Een overtreding van Axel Pizon, de linksback van UVS. En ja, daar zijn hevige protesten. Maar scheidsrechter Corbet zegt, ja, daar was eerder al eventueel sprake van een overtreding. En ik ben er nu zeker van. Ik leg die bal gewoon op de stip. Ja, er wordt inderdaad wel een overtreding gemaakt. Zo lijkt het. Houssine Bessai, koud kunstje. Hij klopt. Jesse Haak voor de 1-0 voor Lugdunum. De voorsprong voor de kikkers die teruggetrokken speelden, maar er af en toe heel gevaarlijk uitkwamen. Dan Thomas van Rest voor UVS dribbelt, kan dan ver opkomen. Weer wordt de Vries gezocht, is helemaal teruggezakt uit de spitspositie. Komt die bal dan bij Leugering van UVS. Komt hij dan bij een van de middenvelders, Bartje van der Weijden. En daar is opnieuw een overtreding gemaakt. Zo zegt Corbet. Tim de Cler is het daar duidelijk niet mee eens. Dan de Vries, maar die mikt dan die bal te hoog over en zo blijft Lugdunum met 1-0 voorstaan. 24 punten, terwijl UVS op 17 punten staat na 12 wedstrijden. Dus een belangrijke wedstrijd tussen de twee Kemphanen. Daar andermaal met de Vries. Bij de Cler bij zich. Dan komt die bal bij William van Vliet en die scoort. Ja, Tim de Cler komt er nog wel aan, maar ziet dan tot zijn afschuw dat die bal over de doellijn gaat. En dan is het dus William van Vliet die de belangrijke treffer maakt na een goed lopende aanval. Dat moet ook gezegd worden. De Cler kan daar niet meer aan en Wassenaar is ook overduidelijk kansloos. Is de stand dus 1-1 in deze vermakelijke derby. Het was niet altijd even goed, maar er was veel strijd en er gebeurde genoeg. Daar dan over links met Lugdunum weer, die probeert dan vlak voor rust nog de 2-1 te bewerkstelligen. Er komt nog een voorzet, maar dan is er al gefloten voor het rustsignaal. En staan de ploegen in evenwicht. Is het dus 1-1. Nogal wat afwezigen overigens bij Lugdunum. Onder andere Adam Actief, Martijn van Leeuwen. Met andere woorden de creativiteit van Lugdunum. Henkie Brandt ontbreekt. En ook de zeer sterk spelende Arash Latifi dit seizoen. En dan bij UVS Lars Verlaan, Nick Scheurwater, Berend
Verdoes uitstekend op dreef dit seizoen. Bas Nieuwenburg, Niels van den Burg, die het hele seizoen niet meer in actie komt. En Marouane El Idrissi. Veel spelers dus in de lappenmand aan beide kanten. Maar er staan er wel uiteindelijk 22 op het veld. En Lugdunum begint eigenlijk daar op dezelfde manier als in de eerste helft. Oftewel, ze zoeken de aanval daar helemaal rechts. Aan de rechterkant van het veld komt dan die voorzet. Die wordt er wel uitgehaald. Wel de hoekschop voor Lugdunum. Kan daar Sergio Vrede koppen? Ja, dat kan die. Maar wordt daar eigenlijk een beetje in de weg gelopen? Of is het andersom door die Shaheen? Lugdunum in ieder geval met de eerste aanvalsgolven in die tweede helft. De kikkers die uiteindelijk de eerste seizoen zelf wat minder afsloten na een uitstekend begin. Maar toch die keurige tweede plaats. Maar nu UVS met weer die De Vries. Wat speelt hij sterk? Komt die bal erbij? Oh, kut, en dan is het 1-2. Schitterende goal van UVS. Daar via die actie van De Vries. Die daar heel gedecideerd door de verdediging sluipt van de Lugdunumers. En dan is het Walcott die mee opkomt. En dan met links treft hij dan doel over Wassenaar heen. En zo is de voorsprong er daar voor de mannen van Steef Roodakkers. 1-2. En dan wordt het alleen maar vermakelijker natuurlijk. Want Lugdunum moet op jacht naar de gelijkmaker. Wil hier absoluut niet verliezen. Een nederlaag is 1, maar een nederlaag tegen UVS, dat is duidelijk 2. Dan weer die rechterkant. Is hij tegengezocht? Komt die bal daar niet voor? Kan Axel Pizon uitverdedigen? Dan Walcott die opnieuw in balbezit komt. Die verliest de bal dan weer aan de hardwerkende Houssine Bessai. Tim de Cler terug op Bessai. Bessai dan, die de bal in de 16 pompt. Komt daar Thomas van Rest in last? Nee hoor. Dat is uiteindelijk Shaheen die daar de bal overmikt. Daar dan Jesse Haak moet optreden. Dan nog een inzet van Schaafstra. Dan wordt hij daar voor de doelmond weggewerkt. UVS daar toch duidelijk wel even in de problemen. Komt die bal weer bij Schaafstra. Dan wordt hij uiteindelijk overgeknikt. En ja, daar heeft Jesse Haak goed het oog in. Nieuwe corner dan voor Lugdunum via Bezaai. Wordt dan van de doellijn afgekopt door nota bene niet de langste man van het veld, Bart van der Weijden. Lugdunum dan opnieuw met een inzet en die bal gaat dan net naast het doel. Ja, hier zijn toch wel wat mogelijkheden voor Lugdunum om op 2-2 te komen. Zover komt het nog niet. Dan op het middenveld UVS met Leugerink. Komt die bal bij Van Rest. Wordt die bal dan door de ingevallen Ayoub onder controle gebracht. Ayoub speelt die bal op Walcott. Dan kan de Cler uitverdedigen. Dat lukt niet. Walcott op rechts door voor UVS. Walcott, wat gaat hij doen? Komt daar met een prima trekbal. Dan achterin bij Tom de Vries. En dan is het een strafschop. De tweede strafschop van de middag. Een overtreding van Tobias Schaafstra. Zo lijkt nu de protesten van Lugdunum. De Vries zit er niet bij mee. Geeft die bal aan Bart van der Weijden. En daar het been van Schaafstra blijft staan. De Vries duikelt er overheen. Van der Weijden dan. En hij scoort. Het is 1-3. De beslissing is gevallen. Ja, naar mijn oordeel toch wel een terechte penalty. Hoe ongelukkig ook. Maar de Vries profiteert daarvan. En dan mag Bart van der Weijden de wedstrijd naar 1-3 brengen. En lijkt de zege van UVS toch wel een feit. Lugdunum met de aftrap. Met Tim de Cler die dan op de helft van UVS komt. Er wordt daar een overtreding gemaakt. Hier tegen sluitingstijd. Is het nou wel of geen overtreding? Bal wordt dan netjes weggewerkt. En dan volgt er nog een kaart. De overtreding op de Cler. Maar voor het resultaat maakt het eigenlijk allemaal niet meer uit. Vlak daarna wordt er dan afgefloten. En is er inmiddels een rode kaart uitgedeeld vanwege opmerkingen aan de kant van aan het adres van de scheidsrechter Corbet. Die pikt dat niet. En ja, Bezaai kan daar boos over zijn. Maar er zal ongetwijfeld wat gezegd worden. Hoe dan ook, Lugdunum eindigt hier de wedstrijd met 10 man. Maar bovenal ook met een nederlaag tegen UVS. Het wordt in de Kikkerpolder 1-3 voor UVS. Lugdunum op 24 punten. UVS gaat naar 20 punten op de ranglijst.